Help. Ik ben kapot. Wat een hits. Hebben het je te drinken gegeten? Merci, karpoenmal. En, wie was de wedstrijd? Enno, het was geweldig. Oh, fijn. Zeg, en wie heeft de goal gemaakt? Ja, dinges, zeg het gauw. Wie heeft er ook alweer? Die met die blonde haren. Nu, help ik het even. Blonde? Ja. De witte broekkamp. Ach, die is de witte, die is zeker als wij wie. Nee, ik zie hem zo voor me. Leg een puntje van mijn tong. Och, Irma. Weet je, krijgt dat spannend benauwd van. Ik had daar niks mee. Herkent u dat? Net als dwang. Even helemaal niet meer op een naam komen. Of ergens naartoe lopen om iets te pakken en als je daar dan bent, niet meer weten wat je moet hebben. Nou, daar hebben we allemaal wel eens last van. Maar is dat nou iets waar we ons zorgen over moeten maken? Is het het begin van dementie? Of gewoon een vervelend kwaaltje dat hoort bij het ouder worden? Nou, deze aflevering die gaat over het geheugen, vergeetachtigheid en wat je eraan kunt doen. Ik vergeet... je portemonnee op het dak van je auto? Ik vergeet mijn sleutel. Ja, ik vergeet de portemonnee. Ik vergeet mijn sleutels. Ik vergeet... wat nog meer? Ik vergeet wat ik heb gezegd, zelfs, ja. Als je je zorgen maakt omdat je te vaak dingen vergeet, kun je bij Groene Kruis Domicura een geheugencursus volgen. Chef Pasmans was zo iemand. Bijna zijn hele leven werkte hij bij Dagblad de Limburger, waar hij onder meer verantwoordelijk was voor het technisch onderhoud van de drukpersen. Na zijn pensionering merkte hij dat hij wat vaker dingen begon te vergeten. Het is niet alleen de vrouw opgevallen, maar ook de kinderen is het opgevallen. Dat ik onsamenhang wou vertellen. En dat ik ook dingen vergaat. En zodoende heb ik toch de cursus gaan volgen. Die kinderen houden het wel, niet tegen mij gezegd, ze houden het wel tegen de vrouw houden ik gezegd. Bijvoorbeeld met klussen dat ik een hamer vergaat of een schroevendraaier. En dat ik terug moest gewoon naar het hok, de hamer gaan pakken en dan stond ik daar. En dan wist ik niet wat ik moest gaan pakken, zal ik zeggen. In het ziekenhuis van het Maastricht UMC Plus ontmoeten we professor Dr. Rudolf Pons. Hij houdt zich al vele jaren bezig met het menselijk brein en dus de vraag aan hem: wat doet vergeetachtigheid met iemand? Je wordt er erg onzeker van. Je denkt, oh, als ik dit niet weet, klopt dit dan nog wel? Hè? Dat soort gedachten kun je krijgen. En natuurlijk, en dat weten we ook, veel oudere mensen hebben toch altijd wel ergens in het achterhoofd zitten van, nou, zou het misschien het begin kunnen zijn van dementie. En het lastige is namelijk, en heel veel mensen hebben natuurlijk ervaring met dementie, in de zin dat ze altijd wel iemand kennen, misschien wel meerdere mensen kennen, soms hun eigen ouders of een broer of een zus of de buurman of een vriend, met dementie. En als je dat vanaf het begin af aan hebt meegemaakt, het begin van dementie lijkt helaas ook gewoon op een wat uitvergrote ouderdomsvergeetachtigheid. Dus in het begin is het verschil niet zo goed te maken. Dus ik kan me best voorstellen dat veel mensen denken, oh, als ik dit opeens ga vergeten, dat leek wel heel erg wat oom Piet had. Dan word ik goed op mijn eigen. Omdat ik dan niet kon inschatten waarom dat kwam, waarom dat ik dat niet meer kost. Terwijl ik vroeger had ik daar helemaal geen last van. En toen mijn vrouw werd dat ook met beaamd. En toen hebben we gezegd van, ik ga toch proberen met dat cursus of dat helpt, of dat het uithoudt, ja of nee. Of ik wel eens iets vergeet? Ja, dikwijls. Zoals? Zoals? Mijn portemonnee. Maar ja, dan heb ik mijn vrouw bij me, dus dat scheelt. Chef, weet jij de voorwerpen van René? Dat is een zakdoek en een sleutelbos. Klopt. Ja? Zakdoek en sleutelbos. Ja, heel makkelijk. Ja. Ja.
Want hij heeft het altijd bij zich. Hij heeft het altijd bij ja. zich. Ja. De onderwerpen die in de cursus aan bod komen zijn heel divers, maar hebben allemaal te maken met het geheugen. We gaan het bijvoorbeeld hebben over de werking van het geheugen. Mensen leren globaal iets over hoe dat zit, maar ook hoe dat in die hersens werkt. Nou, bij gewone, alledaagse, onschuldige vergeetachtigheid weet je gewoon, als ik meer aandacht aan iets besteed, onthoud ik het beter. En bovendien, ik weet het wel, ik heb het alleen niet paraat op het moment dat ik dat wil. En dat is natuurlijk een heel bekend voorbeeld wat alle mensen kennen. Ze zeggen, god, wat heb ik ook alweer gedaan gisteren? Of wie had ik nu ook alweer gezien op straat? En dan weet je het even niet, maar dan krijg je bijvoorbeeld een tip of je denkt even na en opeens gaat de film weer rollen in je hoofd. En dan heb je het weer helemaal paraat. Nou, dat betekent dus het zat er wel, maar je hebt het even niet zo snel paraat teruggevonden. Nou, bij dementie is het zo dat die film nooit meer is gemaakt. En dan is het ook echt weg. En dat is natuurlijk echt ziekte. Ouderdomsvergeten is lastig, vervelend, maar die film komt wel weer. Je kunt ook zeggen, bij dementie vallen er echt zwarte gaten. Hoe je het ook doet, je weet het gewoon niet meer. Ook als je zelfs de foto's ziet of de vakantie van een half jaar geleden, kijk je ernaar en dan zeggen patiënten, ja, ik zie dat ik erop sta, maar ik heb nog steeds geen film. Ik heb nog steeds geen herinnering. Nou, dat is natuurlijk met het alledaagse vergeten iets heel anders. Wat ik zelf merk is dat mensen die deelnemen aan de cursus een stuk geruststelling krijgen. Het vertrouwen in het eigen geheugen, dat gaat weer vooruit. Het zelfvertrouwen, mensen durven weer meer te ondernemen. En dat is eigenlijk het belangrijkste effect van de cursus. Ik word bang voor het tegen anderen te vertellen. En tijdens de cursus heb ik metgemaakt, of heb ik ervaren dat ook meer lui daar last van hebben. Dan heb ik minder schaamtegevoel. Ja, moet dan zeggen, als ik het nu tegen mijn vriend vertel, die zien dan van dezelfde leeftijd, en die zeggen dan ook, verrek, daar heb ik ook last van. Als ik iets moet hebben en ik ben in de kelder, wat moest ik ook alweer hebben? Herkenbaar, hè? Heel belangrijk is natuurlijk ook, voel je jezelf een beetje goed. Spanning, piekeren, somber zijn, gejaagd gevoel hebben. Dus als je je psychisch niet zo lekker voelt, dat moet je ook wegnemen. Want dat heeft een enorm effect op het geheugen. En dat wordt ook enorm onderschat vaak, wat het effect is van somberheid of spanningen. Wat het doet met je geheugen. Maar ik zeg wel eens tegen mensen, je moet echt veel meer zorgen dat je goed oplet altijd. Dat je uitgerust bent, dat je je aandacht bij de dingen houdt. Want dat is eigenlijk het kernprobleem vaak. Niet zozeer het geheugen. Maar te veel dingen willen doen, te druk zijn, te moe zijn, spannend. Dat is eigenlijk veel vaker de reden dat het niet loopt in het alledaagse leven. Er zijn verschillende andere manieren, dingen die je kunt doen die goed zijn voor je geheugen. Ook hier weer niet dramatisch goed in de zin dat het opeens van een heel goed geheugen komt. Maar een van de belangrijkste dingen heeft te maken met bewegen. Gezond zijn, fit zijn en letterlijk in beweging zijn. Oudere mensen die meer dan gemiddeld bewegen, actief zijn letterlijk. En niet een beetje bewegen van naar de supermarkt sloffen, maar een beetje actief bewegen. Dus ook de berg oplopen, een stevige pas. Dat heeft wel wat positief effect. Waarschijnlijk omdat het iets met de bloedvoorziening ook doet in de hersenen daarmee fitter houdt en daarmee natuurlijk ook de functies van de hersenen fitter houdt. Waaronder dat van het geheugen. Wat zit jij maar het zielig in een huikske? Maar ik weet nog wat er niet weer gewoon dat je maakt. Ik maak me echt zorg, Irma. Ach, goed. Er is niks met die aan de hand. Oh nee? Hé, loer wat in het buikske steekt. Je moest vooral niet zielig in een huikske gaan zitten. Goed opletten. Veel lezen en trucjes en ezelsbrukjes willen heel goed helpen. Ja, ik heb schoolboilers met een ezelsbrukjes. Verratst, wij niet weet het. Rappeleer stichtig mijn gra, meer zorgen nog. Ja. Wat die doet om dingen niet te vergeten. Die lag in de knoop en de zag het ook. Vergeet jou. Dat was vergeten. Oh, zij bedankt. Dan voel ik me als een stuk beter. En een knoop in de zak doen. Ja. Goed. Beethoven. Niet te veel piekeren dus en bewegen is heel goed voor ons brein. Volgens dokter Pons moet je vooral dingen doen die je leuk vindt, waar je goed in bent en waar je je ontspanning in vindt.
werk nog fulltime, dus ik denk dat je daardoor ook wel constant je brein moet blijven gebruiken. Maar dat pianospelen geeft me gewoon een heleboel ontspanning. Dus juist na het werk dat je toch heerlijk met die muziek bezig bent. En weer iets nieuws oppakt. Oké, doe nog maar muziek zorgt ook dat mensen die bijvoorbeeld een drukke baan hebben, die door de ontspanning van de muziek kunnen ze een druk werk aan. Eventjes, als ze gaan piano studeren, is het net alsof je een douche door je hersenen haalt. Of eventjes weer de dingen, dat je fris tegen het leven aankijkt. Iedere keer weer als je een stuk begint, dan moet je dat stuk je eigen maken. En dat zijn steeds weer opnieuw nieuwe vaardigheden, nieuwe lijntjes die je hersenen moeten aanleggen. Die ene vinger en dat het ene akkoord, oh dat heb ik nog nooit gehad. Dus zeker, absoluut zijn het steeds nieuwe dingen die je leert als je piano speelt. Of ik nog steeds iets nieuws leer na 10 jaar. Nou, ontzettend veel nieuws, want dan zegt vooral de theorie van in welke toonsoort is het gespeeld, zegt Meta dan. En dan zeg ik, zit zo'n oud wijf toch niet te plagen? Dat weet ik allemaal niet. En dan zegt ze, dat moet je allemaal gehad hebben. Ik zeg, nou, dat heb ik echt niet gehad. En dan kom ik thuis en dan denk ik, dan zie ik weer boeken van vroeger en denk, dat heb ik inderdaad gehad. Maar dat is gewoon helemaal weggezakt en dat hele verband, dat weet ik dus niet meer. Alleen het probleem is dat het nu op leeftijd veel moeilijker is om het vast te houden. Ik merk aan het geheugen dat ik ouder word, want je pakt wel dingen op, maar het blijft niet meer zo lang hangen. En door maar heel veel te herhalen, denk ik dat je het uiteindelijk wel misschien in je hoofd blijft zitten. Als je nou elke dag 10 keer memory doet met je vrouw, wordt je geheugen dan als een soort spier sterker in je hoofd? Daar hebben we eigenlijk altijd van gezegd, nee, zo werkt het geheugen niet. Maar op dit moment komen we daar een beetje van terug. Het lijkt dat het doen van bepaalde geheugentraining, het doen van bepaalde dingen op een computer bijvoorbeeld, waar je inderdaad memory-achtige spelletjes doet, toch wel iets doet met het geheugen. Als je iets goed wilt onthouden, dan herhaal je dat voor jezelf. Je schrijft het op. Je zorgt voor ordening. Nou, u ziet op mijn bureau, een deel is ongeordend, maar een deel is heel geordend. En hier ziet u dat heel erg veel. Er ligt natuurlijk eigenlijk gewoon te veel werk, maar er ligt wel geordend werk. En dit is bijvoorbeeld een hele bekende en goede geheugenstrategie. Wat ook aan bod komt in de cursus is het leren van geheugenstrategieën. Tegen het eind van de cursus zit er bijvoorbeeld een oefening in waarbij elke deelnemer gekoppeld wordt aan 2 voorwerpen. En iedereen moet van elkaar die voorwerpen onthouden. De pen en de opener. Heel goed, heel goed. Stiekem de voorwerpen opschrijven is natuurlijk verboden. Door in je gedachten de voorwerpen op een bijzondere manier te verbinden met elkaar en met de betreffende personen, lukt het de cursisten gemakkelijker al die voorwerpen een week lang te onthouden. Te verbinden zijn, hè? Ja. Maar inderdaad, dit was zo ongeveer het beeld wat wij hadden bedacht. Agenda's en dergelijke zijn hele effectieve geheugenstrategieën. De meest effectieve die we kennen. Zeker als je de agenda ook nog gebruikt als een soort dagboekje om in een kernwoord een aantal dingen te omschrijven bijvoorbeeld. Dan is dat een uitstekend hulpmiddel. Maar nu heb ik geleerd, als ik nu ga kan doen en de klus kan beginnen, weinig in ieder geval, dan ga ik me eerst concentreren wat ik nu heb. Dat is een tang, een hamer en een nagel enzovoort. En dat ga ik dan heel goed bij nadenken, voordat ik aan een klus begin. Over het algemeen zeggen we, ja kijk, één ding is zeker slecht voor het geheugen en ook voor je hersenen, stil gaan zitten terwijl je meer kunt. En we noemen dat, mijn collega heeft dat ooit eens genoemd, ja, het is iets als een auto, een rust-roest. Als je een auto hebt en je laat hem stilstaan voor de deur, is die binnen een jaar helemaal kapot. En je rijdt er niet mee. Wat ook niet goed is voor diezelfde auto is ontzettend overdreven dingen gaan doen. Altijd plankgas rijden, altijd hard remmen, hard optrekken, is die ook zo versleten. Nou, wat is dan wel het goede? Ja, het is natuurlijk het midden. Gewoon gebruiken. Gewoon dat doen wat past bij je. Wat je op dat moment interessant vindt, waar je je goed bij voelt, wat je interesse heeft. We krijgen ontzettend veel prikkels door de dag. Ook oudere mensen. Oefening 2 staan. Oefening 1 hebben we net gehad over de voorwerpen. En dan gaan we nu door met oefening 2.
Als je deelneemt aan deze cursus, niet verwachten dat je na deelname niks meer vergeet of dat je nooit meer je boodschappen hoeft op te schrijven. Dat moet je niet verwachten. De vergeetachtigheid die je meemaakt hoort er eigenlijk bij. Het is wel zo dat je door deelname aan de cursus beter kunt omgaan met die vergeetachtigheid en ook wat handvatten hebt gekregen, wat handreikingen hebt gekregen in hoe er het beste mee om te gaan. Nou, ik heb er niet zo last van. Anderen hebben er meer last van. Ja. Als ik het niet wil vergeten, schrijf ik het op. Oh nee, nee. Het is nog erger door die dag. Geren, wat is die mens allemaal vergeten? Veerkneup. En ik nog wel denken dat niks met hem aan de hand is. Dag, schat. Dag. En? Leef ik, wie is het met dich? Best er nog weegbeen? Zij doet niet zo raar. Wat is met die aan de hand? Nee. Zeg, luister eens. Die graameren, die lag in een knoop erin, voor niks te vergeten. Maar die van mij, die lag als 4 erin. En tot zich een cent af voor een zonnehuidje te kopen. Ja, de zon die schijnt zo hel op mijn bulken. Loes. Nee, zwaar. Een beetje vergeetachtigheid is dus helemaal geen reden tot paniek. Het hoort er gewoon bij als je ouder wordt. Voldoende rust, ontspanning en beweging kunnen helpen en een agenda is een heel goed hulpmiddel. En als je iets dat je heel belangrijk vindt met een beetje meer aandacht doet, dan kun je het ook beter onthouden. Maak je je nou toch bezorgd, dan is misschien de geheugencursus een goede oplossing. En daarover vind je alle informatie bij Groene Kruis Domicura in deze brochure. En natuurlijk vindt u deze en heel veel meer informatie over het geheugen op onze site www.grootforijn.nl. Nou, ze zeggen dat een beetje braintraining kan helpen en ik vind dat wel leuk, dus dan ga ik daar maar mee beginnen. Graag tot de volgende Groot Forijn.